Kom maar, kom gauw. Zeg. Nou, dan heb je de tv afgezet. Snij meestal van die lange stukken haren snij ons terug. En ja, spijt ons nou, die man gaan ze staan tussen. Jullie blijven eigenlijk een metrand. Ja, dat kan wel. Waar werk je? Altijd meestal. Oh, nou. Is het lekker dat kapper in vertellen? Ja. Die ene daar bij die grote? Ja, die grote in die hoofdkantoor. Sure. En zo kom ik graag hier bij. Ik weet nog niet veel zin. 24/7. Ja. Ik heb een lange contract bij jullie gehad. Hier is maar ik heb er maar. Frankenstein. Dat voor Eltek werk. Procureur zullen werk voor Eltek. Ja, dat is ons eigen procureur. Dat is eigen hele legal department. Oké. Nee, dat is gerecht, dat is van moeilijk. Kan je er wel aan werken? Ach, dat lijkt je mensen dragen of toch om oplossen. Die ergste van mij met jullie was op de rij lang aan een Ja, ja, baie lang gaan. Ons het net 30 mensen wat 3000 na 4000 kool per dag vat. So je kan denken hoe lang gaan je aan. Onthou dit. En dan weet je, het is, jou lijst is of 10 minuten aan en dan als je daarvoor uitkomt, dan droppen die kool. Ja, Dan is het steeds niet bij die rechte yes. Ja, ook wat goed is in ons ding is as jy jou kar steel. Dis al wanneer jy goeie diens kry. Is het? Ja, maar as jy net 'n gewone mens is, dan is dit nie vreeslik maar. Dit is baie goed op die recovery. Jy weet maar. Oh, ja, natuurlijk. Ik hoor, ja. Jy weet ons is een van die hoogste recovery rates in Nederland. Nogtans. Jy wil daarom diens hê tussen en ook. Ja. Nou, ons moet rokkies hê of ons uniform. Ja, ons uniform is het wit hemde of blauw. En als je je rok aan het is iets zwart. Maar soos nou mag ons aantrek net wat ons wil, maar net vir die 16 januari. Maar is er nog mensen wat inkomen dan weer? Ja, ons is baie. Nee, maar vooral om cliënten. Daar is kliënte, maar ons sien nie kliënte nie. Consultants sien kliënte. So